Het is nu licht, dus jullie weten dat dit achteraf opgenomen is. Maar vandaag gaan we kijken naar Tessa, die sterren krijgt. Dus heel veel kijkplezier. En ik ben benieuwd wat ze gaat doen. Sterren. Hallo. Hallo, nieuwe knol. Hallo. Vandaag krijgt Tessa je. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hyper de piep, hoera! Hyper de piep, hoera! Hyper de piep, de piep, de piep, de piep, de piep, de piep, hoera! Wie is dat? Ja. Ben je verjaardag? Wat vind je ervan? Ik vind het heel leuk. Oh. Dat is gek, hè? Hallo, ik ben Sterren. Een snelheidscomponie. Ja. Ja. Met dank aan Kim. Maar we gaan corona toch niet echt doen? Wat zeg je? We gaan corona toch niet echt doen? Nee, we gaan corona niet echt doen, schat. Nee. Nou, jullie beginnen nu een kudde. Maar samen met Kim heb ik stad en land afgezocht. Wat vind je er nou van? Ik vind het heel leuk. Hallo Sterren. Kim Wat? Heeft er gisteren geschoren. Kim, heb jij er gisteren geschoren? Ja. Nee, toch? De hoofd heeft je moeder gedaan. Maar dan moeten we het vandaag nog even afmaken. Het is niet helemaal klaar voor. Wat een lieverte, hè? Ik ben echt heel blij. Ja, echt blij. Mag ik je vandaag ook ontbijten? Ja. Is jouw pony? Heb je ook een zadel en hoofdstel? Dat nog niet. Ja, ook. We hebben alle ogen. Dat deed ik helemaal in alle consternatie. En kijk hoor. Hier is die. Je eigen kastje. Je eigen kastje. Nee. Gaan we gauw kijken. Lekker mooi staan. Kastje 13. Kastje 13. Is dit nog een voor de corona? Nee, dit is allemaal voor sterren. Alleen het eten staat er nog wel bij, want anders dan, past het allemaal in de kast. Sterren. Ja, dat is allemaal voor sterren voor jou. Wat leuk. Kijk, zal ik je even laten zien. Natuurlijk allemaal hart van paarden dingetjes. Tadaa! Hart van paarden, denk ik voor sterren. Ik ben nog steeds zo blij. Zo, en deze. Kijk. Met sterren erop, een uitstapteken. En dan achterop Mag ook. Mag ik hiermee in mijn leesles? Ja, alleen Sterren heeft een jaartje stilgestaan. Dus Sterren heeft nog niet zoveel conditie. Dus dat kan niet gelijk. Dus ze moet eerst eventjes rustig aan beginnen. Anders dan denk ik dat ze kapot moe is. En hier is er zadeltje. Deze kun je dan nog onder je zadel leggen als je het vindt. Dus dit, daar moet je poetstas dus schoonmaken. Want nu kan je alleen Sterren er nog met poetsen, geen andere poeders meer. Daarom moet ik hem dus schoonmaken. Daarom moet je hem schoonmaken. Zo, jongen. En je had niks door. Ik had niks door. Ik ben wel heel blij als ik mijn pony
heel koud. Ja, dat snap ik. Het is toch fijn dat jij helemaal plat geknuffeld wordt. Ja, dat volgens mij heb je ook vaker. Ik geloof het ook, ja. Wat moet ik denken? Ja. Snel fietsen. Ja. Het is wel handig als je er een beetje bedekt laat, lieverd. Want ze is gisteren geschoren. Dus als je de deken een stukje terugslaat, dan ga je dat eventjes poetsen. Dat is een mevrouw, ben je het weer niet mee eens? En jouw oog is ook achter die. Maar dan sla je gewoon de voorkant half terug. En dan ja, dus denk ik dat ze het heel. Anders krijgt ze het dicht, kan ook. Ja, en de deur dicht. Of zie ik dat meteen de wel. En anders heeft ze het echt heel koud. Kennis maken met Aldwin. Ga je dat doen, hè? Ja. En dan moet ik even. Zet het voor de kinderen. Ik ben goed voor de kinderen. Maar die ballonnen dan? Ja, dat is actie van Fabienne. Goed gedaan, Fa. Goed bezig. Helium gaat omhoog. Mama, dan kan ik ook een penny over doen, hè? Kan ook. Je hebt nu genoeg halsters, denk ik. Ik zit hier in mijn plek. Een vraag. De meisjes gaan even opzadelen. Ik moet nog even de ketten zo pakken. Sterre heeft veel jeuk, dus die wappert nogal met haar hoofd vandaag. Dus, auw, zegt ze. Nou, we gaan even spullen pakken. Zo, de dametjes zijn al ver gevorderd met het opzadelen. Inmiddels heeft ze de bit in. De deken ligt erop, want ze is natuurlijk net geschoren. Geschoren. Sterren staat erop. En natuurlijk hart voor paarden. Dus nu gaat Tess voor het eerst op. Doe het wel even aan de longeerlijn. Ja, voor het eerst hier op. Ja, precies. Want ik weet niet hoe fris ze is. Nou, als het goed gaat, dan klikken we gewoon los. Zo, de dametjes zijn klaar. Sterren ziet er alweer uit als haar chillen zelf. Tessa die heeft een bodywarmer, een bodyprotector en daar een jas overheen. Dus nu ziet ze er nogal stevig uit. Laat gewoon zeggen dik uit. Of dik is, weet ik niet, maar vooral heel gespierd lijkt je wel. Ja, die is gewoon gedrukt zo. Ja. Nou, kom maar. Neemt u uw pony maar mee. Ja. Dank u, mevrouw. Dank u, dank u. Zo, Tess. Ik doe er wel even een lijntje aan, hoor. Zo, vader houdt er nog even vast voor de zekerheid. Toch even moeten checken hoe Sterre doet in de nieuwe bak. En tante Erna en Amara houden de wacht. Ja. Denk, die ken ik nog niet. Nee, die is nieuw. Wat is dat voor een frutsel in mijn bak? Ik ken het niet. Die moet weg. Ik moet rijden. Hoe voelt het, Tess? Het is wel anders dan rood. Ja, hè? Ze is iets kleiner, denk ik. Ja. Nou, Fa die heeft nog even uitgelegd wat de rijbaanregels zijn. En nu gaat Sterre en Tessa los. Nee, je mag op de andere hand even een paar rondjes stappen. Dus nu gaat ze even nog een keer de bak rond. Het paar ziet keer. Er nu echt heel raar uit. Zo'n heel gespierd. Ze is echt een soort bodybuilder zo. Ik heb een heel
echt een heel dik bord. Ja. Nou, Tess heeft besloten, het is tijd voor draf. En Sterre vindt het wel prima, geloof ik. Nieuw, scheur door de bak heen. En Sterre heeft echt jeuk van het scheren van gisteren. Ja. Dus die loopt een beetje te schudden. Nou, normaal deed Sterre dat niet. Dus ik ga er echt wel vanuit dat het gewoon jeuk is van alle haartjes die nog overal en ergens zullen zitten. Maar goed, zonder longeerlijn is gewoon in draf. En ze galoppeert ook gewoon door de bak. Miauw. En Tess die lacht weer net zo hard als de eerste keer. Va heeft het koud en aangezien zij al langere tijd pony-eigenaar is, weet ze de perfecte oplossing. Je wikkelt je gewoon bij je pony in een deken. Ja, bij mijn pony. Dit keer jouw pony, ja. En Tess is aan het afstaan. Tess. Nou, handen hebben graag een pony. Ja. Als je, Tess, ja, hoe vond je het de eerste keer op Sterre? De eerste keer? Nou, de tweede keer eigenlijk, maar de eerste keer hier. Leuk. Ja, heb je ineens zin gehad? Goed zo. En je handen. En daar is ook Kimmetje. Zonder Kim had dat nooit gelukt. Die heeft getest en die is, ik heb het gisteren opgeteld, we hebben voor Sterre hebben 1300 kilometer gereden. Kim zegt niks. Dat was best veel, hè? Ja. Ik vind het niet. Vond je het leuk dat ik Sterre kreeg? Nou, ik ben nog steeds heel happy en ja. Bedankt voor het kijken. Geef vooral een duimpje omhoog. Abonneer op ons kanaal. Dat zou ik zeer fijn vinden. Dus doei!